van 0 naar 2. Ik denk u te schroeven. Dat is hartstikke goed. En we zijn er hartstikke blij mee. We hadden enorm van vruchtje om dat van wat te krijgen, maar het is slagen. Maar uw programma staat er goed inwandelen, dus dat scheelt echt. Wat is denken jou de terugslag geweest werd de VVD oors in is of ja wie je in tienste campagneperiode dan oren partijen waarom meestal nooit dacht van VVD maar weer om. Nou, wij binnen voor de ondernemers en we binnen we hebben een hele hoop stemmers in Dokkum zitten. Nou, er speelt momenteel ook wel wat met de binnenstad en met de parkeerproblemen. Nou, dat is al die dingen die echt heel wichtig zijn en we hebben ons voor inzetten. En dat geldt ook voor Kolm. Want Kolm speelt eigenlijk een beetje hetzelfde. Kolm is wel een dorp, maar het is wel een stad eigenlijk op zich. En, een mini-stad? Nee. Met alle respect? Met alle respect, echt weer. En daar willen we ook van wijzen. En uiteindelijk ook voor onze dorpen. En we zijn ook van plan om gewoon ervoor te zwijgen dat we zeggen van wij binnen voor de dorpen, 52 dorpen en de stad. En we willen echt de wereld in. We willen gewoon naar die dorpen toe en we willen ervoor gaan wijzen. En dat is onze kracht denk ik voor de komende tijd om daarvoor te zwijgen. En gebeurt dat in radio onbelangrijk coalitie of oppositie? Dat gewetensvragen? Ja, ik hoop in de coalitie, want daar gaan we voor. Maar ja, dan moet er wel wat gebeuren. En ik weet net of we dat redden, maar het zou heel mooi zijn.